Boa noite, Uchanang. Meu nome é Gerelin e me também lhe um papiamento para você. Goedenavond, kinderen. Mijn naam is Kinyan en ik ga voor jullie in het Nederlands lezen. Ah, we nog te lezen voor die e-boekie. Koi makaku kutobi e pluma di flingo. Vanavond zullen we het boek lezen Apenstreken met Toby, de vleer van Fingo. Toby e makaku ta morto na sonho. E ta drumi tushi den su palo. Toby ta sonha com cacho grande di bacoba el. Poco a poco e ta spierta. Isto um hambre mitim, Toby ta pensa. Toby de aap ligt te slapen. Hij ligt lekker in zijn boom. Toby droomt van een grote gele tros bananen. Langzaam wordt hij wakker. Wat heb ik een honger, denkt hij. Toby de bijna in laguna. Eet in douche bakoba te kologa. Di un palo pa otro Toby ta zwaai door di selva. Eta mire bakoba nanta kologa kaba. Esta douche na lo smak. Toby gaat naar het meer. Daar hangen lekkere bananen. Van boom tot boom slingert Toby door het oerwoud. Daar ziet hij de bananen al hangen. Wat zullen ze lekker smaken? Net ora Toby ke kwe un bakoba, eta mir un para. Est un para bonita tin para eden awa, eta pensa. Toby nota wa ke bakoba namas. Te para estranho so eta mira. Mi tambe tingana di pluma, di tin pluma di un color vibrante sina. Net als Toby een banaan wil plukken, ziet hij een vogel. Wat een mooie vogel staat daar in het water, denkt hij. Toby kijkt naar het meer, naar de bananen. Hij ziet alleen maar de rare vogel met roze veren. Ik wil graag ook zulke bonte veren hebben. Kom met de hasi pa kwe pluma, eh? Ha, essa acaba. Eta subi cuchi cuchi de um palo grande. Passou macaco por esse hopi bom. Poco, poco, eta gati ribuntaki teribe awa. Chega cerca e para. Eta rec pa que um pluma e... Krak! Hoe zou ik die veren nu kunnen pakken? Ha! Hij heeft al een plannetje. Hij klimt stiekem in een grote boom. Want apen kunnen heel goed klimmen. Langzaam kruipt hij over een tak, boven het water, naar de vogel. Hij strekt zich uit om een veer te plukken en... Krak! Etaki ta kibra, e Toby ta kai den e laguna. Buscando rosea, e ta bin arriba, for di bau di awa. Tchê! Tin un sapo perde gordo riba Toby su cabeça. E para, que da wake? Agarra Toby! De tak breekt af en Toby valt met een plons in het meer. Proestend komt hij boven water. Poch, er zit een dikke groene kikker op de kop van Toby. De vogel kijkt hem aan. Toby is betrapt. Dami pluma, wa purba di horta? E para rosta puntra. Poco poco, Toby ta sacudi su cabeça e tem vergonha.
No ma corta. E parta visa cu vos fuerte. Si bo che algo, bo mister pidi netci netci. Probeerde jij mijn veren te stelen? Vraagt de rozenvogel. Zachtjes knikt Toby. Hij schaamt zich. Stelen mag niet, zegt de vogel streng. Als je iets wilt hebben, moet je het netjes vragen. Amita Toby, en makaku. Ken abota, Toby ta puntra. Amita flingo. Mita un flamingo e para ta contesta. Flamingo tin e pluma nandi mas bonita ku jamás mi amira. Miti magti haya uno, Toby ta bisa. Flingo ta hari y ta bisa. Chispa sobo ta pidimi asina lif. Eta ku e su pluma di mas bonita. Ita duna Toby e. Ik ben Toby de aap. Wie ben jij? Vraagt Toby. Ik ben Flingo. Ik ben een flamingo, antwoordt de vogel. Flamingo's hebben de mooiste veren die ik ooit heb gezien. Mag ik er misschien ook eentje hebben? Zegt Toby. Flingo lacht en zegt, omdat je het zo lief vraagt. Hij pakt zijn mooiste veer en geeft die aan Toby. Toby ta masha contento. Danki! Eta grita. Toby ta subi den un palo y ta wake pluma ros. Esta bonita ta. Toby ta pone pluma ros ripa su cabeza. Ahora mi te macaco di mas bonita di intere selva. Toby is heel erg blij. Dankjewel, roept hij. Toby klimt in een boom en kijkt naar de roze veer. Wat is hij mooi! Toby zet de veer op zijn hoofd. Nu ben ik de mooiste aap van het oerwoud. Toby que miraba trobe ore passa den aventura pau di awa. Anto flingo alago un pluma traspavo tambe ten e buke ki. Toby ziet je graag terug wanneer hij zijn avonturen onder water beleeft. En Flingo heeft ook voor jou een veer achtergelaten. Asina nossa jega, asina lie, na e fin di e buke. Kibo santa, of kibo santa keer dat passando akinan? Wat denken jullie dat er hier gebeurt? Wat zien jullie? Hoe is de bezig te waken flamingo? Si, Toby te bezig te waken flamingo. Anto mi te mira Christine ku Nikaela tambe ku mangi sa. Kibo santa, kibo ke bisa Christine? Mi te mira Toby, Bak e Flamingo tambe. Sì. Anto Nikaela? Of Nikaela? Nikaela. Nikaela! Hij ging toen wel naar... Toen ging hij naar de meer om een bananen te zoeken. Ja. Hoppiebol. Zullen we kijken wat er nog meer gebeurt? Ik doe de volgende pagina. Ja. Kijk maar. En... Cassandra, oh, Mish, sí, bisa numa, Dushi, bisa. De Manuel, copia numa. Kibo que bisa? Wat kun je zeggen? Hij heeft een kikker op zijn hoofd. Hij heeft een kikker op zijn hoofd, dat klopt. Aha, abuela, ganó sigue wake siguiente. Oh, sorry, laten we naar het volgende plaatje kijken. Aquí nanf. Flingo te bisa, Toby ku no mag di horta. Di kon no mag di horta, moet je nang? Toby mag niet stelen. Waarom mag wie wil antwoord? Deborah? Ja, heb je antwoord? Ik denk dat Deborah de moeder is. Maar je wil ook wat zeggen. Wat wil je zeggen? Je mag niet stelen.
Nee, en waarom is het niet goed om te stelen? Dat is niet lief. Dat is niet lief, dat klopt. En Kiyomi, jij wil ook wat zeggen? Nee? De boze flamingo. Ja, de flamingo is een beetje boos, hè? En Nubia ja. En Zané, jullie willen ook wat... Ik zie Zané. Zané wil wat zeggen. Wat is er? Vertel maar, Zané. Dat mag niet. Nee. Dat mag niet. Je mag niet stelen, dat klopt. Nou, dan gaan we even naar de volgende pagina. Wat zien we hier? Oh, dit weet ik. Dit weet ik wel. Met een mire, Marco, is dat dit? Que a Xavier também tem isso a dele. Xavier. Xavier. Ja. Ja, wat wil je zeggen? Toby is blij dat hij een veer mocht hebben. En nu mag ik dus iemand doen als hij dat hij de mooi is hij de mooiste aap van de van alle apen. Ja, klopt. Ahoor, nosta baipaumpa. We gaan nu naar een aantal weetjes over flamingo. Vorige keer wisten jullie al heel veel van flamingo's, hè? Dus, tante Gerlin, wil je even wat dingen herhalen? Sí, mitabai. Como isso, Anto, mitabai, mira, com o Cassindra, com a Eliana, tem a book também de flamingo. Op, leuk. Oh, leuk. Botava a taça. Com um flamingo da Nancy Shinichi, você sabe o que você com você? Sim, botava a taça. Este aqui? Eu vesti. Ok, então dan gaan we verder naar het volgende weetje. Ik weet. Botava a taça com o flamingo da Bira Ros de Loqueta come. Ja. O flamingo da come. Garnalen. Garnalen. En garnalen zijn lekker. Ja, super lekker. Dus flamingo's worden roze omdat ze garnalen eten. En dan kom ik cabaron. Cabaron, tambe, ja. En kreefjes, kreeft, zie, tambe. Eigenlijk, jongen is echt die kon, jongen is realmente echt die kon, dan te para ribumpia. Pero flamingo gusta para ribumpia. Ja, niemand weet het. Waarom? Ja, weet jij waarom? Ik denk het. Hoe? Waarom dan? Ik weet niet zeker, hè. Misschien omdat de ene voet te lang in het water is geweest en dan wil die verwisselen zo misschien. Misschien is het ook te koud geworden, klopt. Dat is possibel. Ik kan hoor denken waarom flamingo. Oh, we gaan nu naar een aantal weetjes over flamingo. Noem je Enzalee? Wil jullie vorige keer wisten jullie al heel veel van flamingo's, hè? Dus, tante Gerlin, wil je even wat herhalen? Zie je niet, Blusa, Antomita, Mira, Kuka, Sinder, en Chloe, je wil ook wat zeggen? Hoe leuk, man. Botava a taça com um flamingo da Botava a taça com o flamingo da Bira Ros de Loqueta come. Ja, o flamingo tá comendo. Garnalen. Yoga. Garnalen zijn lekker. Super lekker. Dus flamingo's worden roze. En Garnalen. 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 Garnalen.
Ik weet niet zeker, hè. Misschien omdat de ene voet te lang in het water is geweest en dan wil die vermist. Dat zodat als er een garnaal komt, dat hij niet weet dat daar iets is. Dat is possible. Dat kan ook. Nosta bij Pampa. We gaan nu naar een Naomi. Wilde je ook wat zeggen? Vorige keer wisten jullie al heel veel van flamingo's, hè? Dus tante Gerlie, wil je even herhalen? Sí, mi tabay. Dat klopt. Nou willen we jullie vragen of jullie wat dierengeluiden kunnen doen. Dat kon makaku tsuzonido ta. Kiko. Tsuzonido van A. Heel goed. En een geit, wat doet een geit? Ik heb een favoriete dag. En een varken. Wat doet een varken? Ik heb ook bij Emma dingen van Insta. En een paard. En een poes of een kat. Hoe je dat gaat maken. Hoe ga je dit maken? Wat heb je nodig om deze flamingo te maken? Safi, ik zie de Black Queen. Ja, zeg maar Black Queen. Ja. Roze ver. Ja, en je hebt ook knijpers nodig, hè? Zien jullie dat? Jay, wil je ook wat zeggen, Jay? En Kiyomi? Mij kan ook met stiften. Mag ook met stift. Dus, we willen jullie graag vragen om dit te maken. Foto te maken en naar onze e-mailadres te versturen. Ja, dan kun je een prijs winnen. Vergeet dat niet, hè? Vertel aan je mama en je papa om dat even voor jou te doen, als je het zelf niet kunt. Ja? Even kijken. Wat je ook kunt doen, is een eigen memoryspel maken. Dit krijgen jullie allemaal straks van ons opgestuurd. En dan kun je zelf inkleuren. En daarna kun je, als je wil, kun je plastic eroverheen doen of niet. Maar dan kun je je eigen memoryspel maken. Ik heb dan ook al een shake. En Carolie? Ja? Nog een moment. Si bosan, que bosan potra, bosan propio wega di memoria. Bobo kleur is un kun osta bij manda pa bosan via di mail. Of bo mes por pinta bo a memory corta plak lo que bo que hace. En vergeet niet om het naar ons te mailen. Het is heel belangrijk, want we hebben echt leuke prijzen voor jullie. Ik zie dat ja, die mail nos, personos tim premium masha leuk was nan. Ja, want we gaan even naar het filmpje kijken. Kijk maar.
Nee, die filter wel niet. Hoezo? Tem algo do leduxi. Tá aqui, Guetá. Me estoma da piri. Sina duxa. Ah, boa traia, flingo. Sim, esse é a minha traia, povo senão. Quem que um pira? A mim, sim. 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 A mim que bolo. Que pira mais grande tá para mim. Duxi. Bolo. Botanha, duxi. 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 Me custa bolo. Tu não um pira bolo. Sicuro? Ja, e sei da un pida di e pellicula, dat is een klein stukje van het filmpje van Toby. En ik denk dat zij eigenlijk de taart van Destino aan het eten zijn. Of de taart van Sena. Denk jullie dat niet? Ik zei toen... Pido cortico de película de Toby, Anton Miquesan, anta comiendo bolo de destino y de cena. Ja, wat we gaan doen is we gaan de link naar dit filmpje in de mail zetten voor jullie. En dan kunnen jullie gewoon leuk naar Toby en zijn vrienden kijken. Lo que nos tabe ya zita, nos ta pone el link pa vos nang den email. Ja, Bosanta wak e película di Toby y su amigo na. En voor vandaag gaan we zeggen: doei doei. Tot zaterdag. We zien elkaar weer op zaterdag. Ayo, te ja sabra. Ayo, te ja sabra. Doei. Ayo. Doei. Doei.